Ruim 160 paarden en even zoveel ruiters hebben meegedaan vandaag aan de jaarlijkse strol in Noordwelle. Zojuist zijn alle deelnemers weer helemaal heel teruggekomen op de ring rond de kerk. En hier vandaan zijn ze ook vertrokken vanmorgen naar de plek waar het allemaal om gaat bij de strol, het strand. Het is de 4e keer dat ik op Bieke meerijd. En het is erg vervelend vandaag, dus ik heb ook nog niet alles erop gedaan. Een chagrijnige buis, mijn verkeerde been naar bed gestapt. Nou, dat hebben deze paarden toch ook al eens? Ja, Bieke is eigenlijk een Arabier in Belgenkleding. Het ras is Belgisch trekpaard, maar ze heeft het temperament van een Arabier. De eerste keer dat ik strol reed was in 1982. En dat werkt aanstekelijk. Dus het is misschien wel een beetje verslavend eigenlijk. De paarden hebben een heel jaar winter weer op stal gestaan. En dan gaan we traditiegetrouw de benen wassen. Ik heb begrepen dat het traditie is die is voortgekomen uit het wegwassen van boze geesten. Ja, het wegwassen van boze geesten, een Keltisch feest. Wij hebben nu een dorpsfeest. Boze geesten wegwassen. Ja, geeft er een naam aan. Ik zie ze hier niet, die boze geesten. Ik ook niet. Nee, de zon die schijnt en dat is het belangrijkste. Ik kom met mijn dochter uit Alphen aan de Rijn, helemaal hier naartoe voor. En zij zit gewoon helemaal te kijken van, wauw, wat is dit? En ik vind het allemaal zo mooi. Hebben ze niet een Alphen aan de Rijn? Nee, dit niet, zeker niet. Ik kom bij de Hoekse Waard vandaan, dus ik ben er apart voor gereden. Ik had het vorig jaar gezien op televisie en ik denk, ja, daar wil ik een keertje heen. Een van die vele vrijwilligers bij de strol vandaag. Ja, dat klopt. Wat gaat u precies doen vandaag? Ik ben verkeersregelaar. Ik rij voor de stoet met de politie. En vanmiddag het ring steken. Luisteren ze een beetje? Luisteren ze een beetje? Ja, naar mij wel. Ik straal nog een beetje ontzag uit. Dus ja, dat lukt wel. Als ik het goed zie, kruidenbitter, Zeeuwse kruidenbitter. Ja, dat hoort erbij. Dat is traditie. Ja. Elk jaar hier bij het landhuis? Ja, al heel veel jaren. Voor mij het eerste jaar dat ik mee help. Leuk gebeuren? Ja, heel gezellig en goed voor de buurt. Ja. Ik ga elk jaar nog even kijken op het oude dorpje Noordwelle, ja. Dus ja, blijft toch interessant. Ja, het is een mooie stoet, hè? Ja, ik vind het geweldig. Nou, nog een van de vrijwilligers langs de weg. Wat doet u precies vandaag? Wij komen zo meteen achter de stoet aan om al poep op te ruimen. Ja, dat moet ook gebeuren. Dat moet ook gebeuren, ja. Om klachten te voorkomen en dan is ook iedereen tevreden. En heb je dan een wagentje vol zometeen? Nou, een half karretje denk ik. Meestal is het een half karretje en dat gaat dan naar de mesthoop op Noordwelle. Zelfs dat wordt niet weggegooid, hè? Dat wordt niet weggegooid, nee. Dat verspillen we niet.
We staan inmiddels op het strand. Ja, hier gebeurt het allemaal, hè? Dit is waar het allemaal om te doen is. Hier is het om te doen. Ja, klopt. Zoals je gezien hebt gaan de paarden door het strand. Eerst op het gemakje. Even de benen wassen. Even wennen weer aan het zoute water. En vervolgens gingen ze in de draf, in de galop. En ik zag dat de ruiters die genieten volop. En het is echt prachtig. Ik heb er wel een paar, zag ik alleen een paar paarden voorbij komen. En ik zag op een gegeven moment alleen een paar ruiters voorbij komen. En dat zijn dan toch de dingen dat je zegt van ja, je moet toch oppassen. En daarvoor geven we eigenlijk altijd advies van ga dan niet in de galop. En dat is toch een beetje het gevaarlijke met zoveel paarden op een strand. Maar goed, het zijn de ruiters die hoeven er zelf voor kiezen om dan in de galop te gaan. En dan nemen ze de eigen verantwoording. Prachtig, ja. Dat is echt genieten. Mooi zicht, hè? Ja, schitterend. Ja, ongelooflijk. Ja, ik ben nu de derde keer deze keer. En ja, het is iedere keer weer even mooi. Ja. U komt speciaal van het strand? Ja, we komen naar Bergen op Zoom. En de vrouw van mijn zoon die heeft een paard hier rondlopen. Dus ja, daar gaan we mee, hè. En wij zeggen altijd, bij ons hier in Noordwelle, een klein dorp is groot in zulke dingen te organiseren. En ja. Doordat genoeg mensen even dan handjes laten wapperen. Handjes laten wapperen en ja, daar zijn we goed in hier. Volgend jaar weer strol in Noordwelle? Zeker weten. Ja, absoluut. Ja, geweldig.